Vanaf het begin van de koloniale periode in Suriname zijn er kleurlingen verwekt tussen blanke mannen en tot slaafgemaakte vrouwen. Dat komt omdat er veel meer blanke mannen waren dan blanke vrouwen. Om exact te zijn was de verhouding 20 op 1. Dit haalde schrijfster Cynthia McLeod afgelopen dinsdag aan tijdens de lezing Wie was vrij en wie werd vrij? Manumissie en emancipatie in Suriname. De noodzaak voor manumissie was volgens McLeod sinds het moment toen de kleurlingen werden verwekt. Nou, het is niet zo hoor, dat als je vader een witte man was, dat je nou automatisch vrij was. Nee, absoluut niet. Een van de eerste plakaten, zo heten die dingen, wetten, die zijn gemaakt, is het kind volgt de status van de moeder. Dus als je moeder slavin is, ben je ook slaaf. He? Vanaf het begin. En die regel is gebleven. Maar die vader kon natuurlijk wel bijvoorbeeld willen dat zijn kind vrij werd. In het begin kon de meester en slaaf dat wel zelf regelen. Dus laten we zeggen, die man heeft een kind gekregen of meerdere kinderen gekregen met een zwarte vrouw. Hij wil toch hebben dat zijn kinderen vrij waren. Hij kon dat regelen. Maar er waren, dus in het begin was dit het, ze moeten zeggen, als ze vrijheid van hun meesters hebben verkregen, moeten ze zich aan een andere meester verhuren. Dat is in 1670. Maar in 1733 is er echt een plakkaat gemaakt voor regels van manumissies. Met 9 voorwaarden. Je mag niet zomaar iemand vrijmaken. Je moet toestemming hebben van het Hof van Edelen of van politie enzovoort. McLeod vertelt verder dat in het plakkaat ook vermeld stond dat als tot slaafgemaakte vrij werden, zij niet arm mochten zijn. Simpelweg omdat het koloniaal bestuur geen arme vrijverklaarden in Suriname wilde hebben. Als een vader, een witte vader, zijn kinderen vrijmaakt, dan moet hij aan die kinderen bezit nalaten, geld nalaten, zodat ze in hun eigen onderhoud kunnen voorzien en absoluut niet arm zijn en nooit de staat ten laste kunnen komen. Schrijfster McLeod sprak afgelopen dinsdagavond tijdens een lezing in de vergaderzaal van het Nationaal Archief Suriname.